Het is de week van de voedselbank. Alleen wordt daar dit hier net een prut aandacht aan besteed. Andere jaren doen we dat altijd wel en ook landelijk wordt daar best wel veel aandacht aan besteed door de Landelijke Voedselbank. Maar we hebben nu gezegd in het kader van de corona moeten we het maar over laten gaan. Geen extra aandacht bij supermarkten, inzamelingsacties en zo. Toen de eerste coronagolf losbrak, toen hebben wij heel veel aanbiedingen gehad van ook giften. En nog steeds, dat blijft doorgaan. En nou ja, zeker nu de oogst van de landerijen is gekomen. In de afgelopen tijd hebben wij heel veel spullen van boeren en van particulieren gekregen. Die moestuintjes hebben, die boomgaarden hebben, of een enkele appelboom. Dat is echt hartverwarmend. Bij de voedselbank in Dokkum merken ze de laatste maand geen stijging van klanten. Dat verrast ons eigenlijk ook wel dat dat helemaal niet het geval is. In de grote steden is dat heel opvallend, dat daar veel meer klanten komen. In Amsterdam bijvoorbeeld, bij sommige voedselbanken daar 50-80% groei van het aantal klanten. En wij eigenlijk 0%. Een prutte meisje skam je hun als ze het minder breed hebben. Dat maakt de drempel om naar de voedselbank te gaan heel hoog. Dat is eigenlijk ook wel heel jammer, want ja, je hoeft je daar niet voor te schamen, want dat kan iedereen overkomen. Het kan ook mensen overkomen met een eigen bedrijf die een bloeiend bedrijf hadden. En ineens hun bedrijf weg zien vallen. En dan helemaal geen inkomsten meer hebben. En dus ook soms zelfs tijdelijk hoor. Het kan soms een maandje zijn of 2 maanden. Nou ja, voordat ze hun zaakjes weer een beetje op orde hebben. En dan weer zelfstandig verder kunnen. Dus wat dat betreft hoeven mensen zich niet te schamen om hier te komen. Het voordeel van onze locatie is wel dat we niet in het midden van de stad zitten. Dus mensen kunnen heel onopvallend hier naartoe komen. Dat is een voordeeltje. Ik vind het toch wel heel belangrijk om altijd te benadrukken hoe wij ons gesteund voelen door de samenleving. Wij krijgen giften van particulieren. Er zijn altijd verenigingen die acties organiseren. Kerken die collectes aan ons doneren. Die zelf inzamelingsacties houden voor lang houdbare producten. Bedrijven die ons steunen door dingen belangeloos voor ons te doen. Te schilderen, te timmeren. Dat is echt heel geweldig.